Toval Blauwgrond is een wijkgemeente van de Tabernacle of Faith and Love Ministries. Zij houdt wekelijks haar samenkomsten en wel op de dinsdag en de zaterdag, telkens om 7 uur 's avonds. De reguliere bijbelstudies en bidstonden vinden op de dinsdag plaats, terwijl de erediensten des zaterdags plaatsvinden. Wij hebben Jezus nodig en zullen in alles wat wij doen Hem de prijs, Hem de eer en Hem de aanbidding geven. U bent natuurlijk van harte welkom op onze samenkomsten. God zegen! Halleluja, prijs de Heer. Van harte welkom, geachte kijkers en luisteraars. Vandaag wil ik u bemoedigen vanuit het woord des Heren. De Heer heeft een boodschap in mijn hart gelegd om de bevolking, de wereld te mogen zegenen met dit woord. Ga maar lekker bij zitten en stel je open voor het woord van de Heer. Ik wil u zeggen dat ik de verkondiger ben van het evangelie van Jezus Christus. Ik stel mezelf voor. Ik ben broeder Sudis Jagdeel en we gaan nu op dit moment deze samenkomst aan de Heer opdragen. Vader God, ik dank u wel, Heer, dat wij, Heer mijn God, Heer, alle reden hebben om u te danken voor uw goede tierenheid, uw barmhartigheid. Vader, zo draag ik, mijn God, Heer, deze boodschap aan u op. Wilt u deze boodschap gebruiken, Heer, om de wereld, Heer, te zegenen. Om de wereld, Heer, op te richten, Heer, waar ze gevallen zijn. Om de wereld, Heer, mijn God, Heer, ja, Heer God, moed in te spreken, Vader God. Heer, ik bid u, Heer, dat u dit woord wil gebruiken, Heer, om de hopeloze, de bedroefde, Heer, degene, Heer, die door donkere dagen gaan, moeilijke tijden gaan, Heer, dat u ze wil oprichten, dat u herstel wil brengen, vernieuwing wil brengen, Heer, door uw heilig woord, in de naam van Jezus Christus. Ik heet u welkom, Heilige Geest, neem over van mij, in Jezus' naam. Amen. Geliefde broeders en zusters, we gaan nu naar een break. U ziet me straks terug. Matiwa, yun namin
de Heer, van harte welkom terug. Het is een voorrecht voor mij om tot in uw huiskamer u te mogen bemoedigen met het woord des Heeren. Nou, ik zei het al in het begin van, stel je hart open, activeer je geloof en luister wat de Heer vandaag aan u wil zeggen. Weet u, ik wil praten over een heel belangrijk thema. En dat thema luidt, God staat boven elke crisis. Weet u, wij gaan allen door moeilijke tijden heen. De hele wereld is nu in een crisis beland. Niemand dacht ooit dat het jaar 2020 toch zoiets met zich zou meebrengen in de hele wereld. Iedereen heeft bij het begin van het nieuwe jaar goede wensingen aan elkaar mogen doorgeven. Ze hebben elkaar een spoedig nieuwjaar toegewenst. Niet wetende wat er zou komen, geliefde broeders en zusters. Maar we zien dat wij allemaal getroffen zijn met het COVID-virus. Geliefde broeders en zusters, ik wil u vandaag zeggen dat deze God waarover ik nu ga praten, die staat boven elke crisis. Weet u, een crisis die is niet blijvend. Het is tijdelijk, geliefde broeders en zusters. Het is een seizoen. Het is er zo vandaag en morgen is die crisis verdwenen. Geliefde broeders en zusters, mag ik u bemoedigen om te zeggen dat God het masterplan in zijn handen heeft om deze crisis onder controle te hebben. Geliefde broeders en zusters, ik mag u zeggen, zelfs tijdens de crisis eten de christenen even goed, even geweldig dan voor die lockdown, voor die crisis. Geliefde broeders en zusters, deze God laat ons nimmer. Hij verlaat u nimmer meer. Hij is altijd met ons zoals hij dat heeft beloofd. Amen. En ik wil u meenemen naar een bijzonder verhaal in de Bijbel, waar er ook een crisis ontstond, geliefde broeders en zusters. Maar ik wil u ook zeggen hoe de Heer daar invulling gaf. Hoe de Heer over de crisis kon regeren om het volk tegemoet te komen. Weet u, de Bijbel zegt, zijn handen zijn niet te kort. Amen. Zijn oor is niet onmachtig om te helpen. Nu wil ik u meevoeren naar dit verhaal in 2 Koningen 6 vers 7. Ik wil lezen vanuit het hoofdstuk 7. En de Bijbel zegt daar, hongersnood in Samaria. De Bijbel zegt daar, Elisa zei rustig, de Heere zegt dat morgen om deze tijd 8 liter meel of 16 liter gers op de markten van Samaria zal worden verkocht voor 11 gram zilver. Alvorens ik verder lees, wil ik u zeggen dat ik uit het boek lees. Ik vind deze vertaling makkelijker en ook voor u. Ik wil verder lezen in vers 2 en daar zegt de Bijbel, de officier die de koning ondersteunde, zei tegen de profeet, dat zou niet eens kunnen, al maakte de Heer vensters in de hemel. Maar Elisa de profeet zei, u zult het zien gebeuren, maar u zult niet in staat zijn er iets van te eten. Nu zaten buiten de poort 4 melaatsen bij elkaar. Waarom zouden wij hier blijven zitten totdat wij doodgaan, zeiden zij tegen elkaar. Wij verhongeren als we hier blijven zitten. Maar dat doen we ook als we de stad ingaan. Daarom kunnen we ons niet zo goed gaan overgeven aan het Syrische leger. Als zij ons in leven laten, is dat meegenomen. Als zij ons doden, maakt het niets uit. Wij zouden toch zijn omgekomen. Tegen de avond gingen zij naar het Syrische kamp, maar daar was niemand meer te bekennen. Waarom niet? De Heer had er namelijk voor gezorgd dat het Syrische leger het gedaver van strijdwagens en gedreun van paardenhoeven en geluiden een naderend groot leger hoorde. De koning van Israël heeft de Hethieten en Egyptenaren gehuurd om ons aan te vallen, riepen zij elkaar toe. Toen brak paniek uit en vluchtte het leger naar in tenten, paarden, ezels en al het andere achterlatend. De melaatsen liepen ondertussen aan de buitenkant van het kamp en gingen enkele tenten binnen. Zij aten en dronken naar hartelust
en haalden alle zilvergoudkleding naar buiten, waarna ze hun buit verstopten. Ten slotte zeiden ze tegen elkaar: het is niet goed wat wij doen. Wij moeten dit geweldige nieuws ook aan de anderen vertellen. Al zouden wij maar tot morgenochtend wachten, dan zou er een ramp over ons komen. Vooruit, laten we teruggaan en de mensen in het paleis vertellen. Zij liepen terug naar de stad en vertelden de wachters: wij zijn naar het Syrische kamp gegaan en hebben helemaal verlaten aangetroffen. De paarden en ezels stonden vastgebonden en de tenten stonden onaangeroerd. Er was geen mens te bekennen. De wachters gaven het nieuws door aan de mensen in het paleis. Met andere woorden, de koning hoorde het dus ook. De koning kwam 's nachts uit bed en zei tegen zijn officieren: ik weet wat er gebeurt. De Syriërs weten dat wij verhongeren, daarom hebben zij hun kamp verlaten en zich in heuvels verborgen. Op die manier hopen zij ons de stad uit te lokken. Als we naar buiten gaan, zullen zij ons aanvallen, ons als slaven gevangen nemen en de stad innemen. En verder, een van zijn officieren opperde: laten we verkenners sturen om poolshoogte te nemen. Laat hen 5 van de overgebleven paarden meenemen. Als met hen iets gebeurt, is dat geen groter verlies dan dat zij hier blijven en samen met ons sterven. Er worden 4 tuigpaarden uitgezocht en de koning stuurde enkele wagenmenners erop uit om te kijken waar de Syriërs waren gebleven. Zij volgden het spoor van stukken wapenrusting en kleding tot aan de Jordaan. De Syriërs hadden dat alles in hun grote has weggeworpen. De verkenners keerden terug en vertelden dit aan de koning. Daarop stormde de bevolking van Samaria de stad uit om het kamp van de Syriërs te plunderen. Zo werd het werkelijkheid dat 8 liter meel en 16 liter gers die dag voor 11 gram zilver werd verkocht. Precies zoals de Heer had gezegd. De koning liet zijn speciale herper het verkeer bij het poort regelen, maar de man werd onder de voet gelopen en stierf toen de inwoners van de stad naar buiten stroomden. Dat was wat Elisa had voorgezegd toen de koning hem de dag daarvoor gevangen wilde nemen. Hij had de koning verteld dat meel en gers de volgende dag voor weinig geld zouden verkocht. Halleluja. Het is een heel lang stuk, maar ik moest dit even lezen zodat u een beter beeld hebt waarover het gaat. Geliefde, de kern van deze boodschap is dat God staat boven elke crisis, zei ik al. Amen. Weet u, in dit verhaal lezen we dat de stad Samaria werd omsingeld door het leger van Syrië. De vijanden van het volk Samaria werd als het ware geteisterd. Ze werden bedreigd dat zij, als indien zij uit de stad zouden komen, zij overmeesterd zouden worden. Het gevolg daarvan was namelijk dat de stad Samaria met zijn koning, jammer genoeg, niet naar buiten konden gaan. Ze konden niet vrij uit het normaal leven leiden. Geliefde broeders en zusters, als gevolg hiervan, doordat de legers, de vijanden, de stad Samaria omsingeld had, was er een crisis ontstaan in deze stad Samaria. En wat was die crisis? Hongersnood. Die hongersnood was niet een kleine hongersnood, geliefde broeders en zusters. Maar die hongersnood was zo erg. Zo erg. In de voorgaande hoofdstukken staat er dat die hongersnood zo erg was dat mensen hun kinderen moesten koken om te eten. Dat betekent cannibalisme. Betekent bijna tegen dat die. Zo erg was het. Dat 2 moeders, die man bij horen een soort wetenschap dat hier no.
wanneer je mijn zoon geeft, en we zullen hem opeten, ga ik mijn zoon aan jou afstaan morgen en dan gaan we hem ook opeten. Zo was het. De koning, toen hij op een dag op het dak liep van de stad, hoorde hij deze twee vrouwen praten. De man amayere van de twee vrouwen die ze cruder. De man arager abra atori die ze. Abra asoon, abra de zonen voor de taki. Dat hij op die asoon aan elkaar om dat te eten. Geliefde broeders en zusters, u ziet hoe erg deze crisis is geweest in die tijd. Dat die hongersnood zo zwaar was. Dat toen deze twee vrouwen het uitgilden voor de koning. Dat koning Jepuno. Weet je wat de koning zei? Dat zou je niet verwachten. A koning takion, if God schreef nou aan Jepi. Dat sumanami sa mushi Jepi. Want mi schreef na up next. A koning schreef nou bij up next. Geliefde broeders, zo erg was het. Dat de koning zelf, van de hoogste persoon in die stad, die de leiding had, die het beleid moest voeren, had ook niks. Deze stad was in een economisch probleem geraakt. Import en export, no begodoro, alasambe tapu. Dat betekent dat je alle de producten, de winkel, een foto dat die bezeer, de prijzen bij hij. Die prijzen waren baldadig hoog, onbetaalbaar voor sommige mensen. Dan denk ik aan de sociaal zwakkeren, de arme mensen konden dat niet betalen. Geliefde broeders en zusters, ziet u hoe erg die crisis was, die hongersnood in die stad. Dat is maar, no ben man libi moro, de man ben gefrustreerd, de man ben stress, depressiviteit tik de man. Koningsref bekon depressief, hij wist geen raad, hij wist niet wat hij moest doen. En zo waren ze heel diep gezonken in de duisternis, in donkerheid. Waren helemaal radeloos, wisten niet wat te doen. Tot op een dag. Iemand zegt tot op een dag gebeurde iets moois. De koning, dezezelfde koning, toen hij uit zijn frustratie het niet meer zag zitten, was hij boos geworden op de profeet Elisa. En weet u, de profeet Elisa speelde een belangrijke rol in die tijd. Weet u, het is belangrijk dat we de stem van God verstaan, ook in momenten van problemen en crisis. Amen. Wanneer we in de duisternis zijn, wanneer we in een probleem raken, geliefde, dan hebben we soms de neiging om niet meer te luisteren naar God. Dat we arka probleem, we arka een situatie, we arka een crisis eigenlijk. Je focus is helemaal op dat probleem in plaats van op God. Maar dan zien we hoe de Heer hier ingrijpt. En God gebruikt de profeet Elisa om verademing te brengen voor deze grote stad Samaria. Ondanks dat de koning van plan was om Elisa dood te maken, toch? Want hij was op weg gegaan naar Elisa om hem te onthoofden. Want dat betekent, if hij onthoofd een profeet, dat woord hoeft God nog de dat wat God nog doen no tomorrow. Maar gelukkig, er kwam een woord des Heeren via deze profeet. En de profeet zei aan deze koning: dat koning, de Heere zegt dat morgen om deze tijd 8 liter meel of 16 liter gers op de markten van Samaria zal worden verkocht voor 11 gram zilver. Wauw! Dat wordt ook een heer om een keer een heer tjeetje kon in een economie voor Samaria. Lobi want te gado ektaki, dat want een economie voor gado koninkrijk. En openbaring schreef het op grond tapu, per situatie de, per crisis de. Een economie voor gado, de stabiel, altijd stabiel. Het raakt nooit op, halleluja. Amen. En God moest ingrijpen om dit volk te redden van hongersnood. Want God zag dat. En God was met ontferming bewogen over dit volk. En de Heer gebruikte de profeet om een woord uit te spreken van overwinning. Een woord van bemoediging. Een woord van doorbraak. Een woord van voorziening. En de Heer zei van dat de prijzen zouden dalen met mij worden gezegd. Amen.
U zegt vandaag aan de dag van, de prijs hier in een winkel. Jongen, amoni nesari, dan 100 SRD. Te me bij de spullen naar 10 spullen no more. Vroeger kon ik een hele doos met spullen in de supermarkt kopen, boodschappen kan doen. Maar vandaag aan de dag, met 200, 300 SRD, koop je zo weinig spullen. En we klagen. Het wordt steeds erger. De markt drijft de prijs op. En je ziet dat dit een crisis is. En ik hoop niet dat het zo ver komt dat wij straks dat we hongersnood krijgen. Dat we niet eens een scherblad kunnen kopen om te scheren. Dat we niet eens brood kunnen kopen voor onze kinderen om te eten. Ik hoop niet dat we naar die tijd gaan. De Heer behoede ons daarvoor. Maar weet u, zoals de Heer hier had ingegrepen in de stad Samaria, zo wil de Heer ook ingrijpen in uw leven. Amen. Amen. God staat boven elke crisis, heb ik al gezegd. En Hij wil zichzelf openbaren. Ook in uw persoonlijk leven. Weet u, dat wanneer uw ziel daar niet behouden is, is dat ook een grote crisis. Wanneer uw ziel daar niet naar de hemel gaat, is dat ook een grote crisis, geliefde broeders en zusters. Soms gaan we daaraan voorbij. We staan er niet bij stil. Hoe kostbaar uw ziel is voor de Heer. En we zien hier uiteindelijk dat de Heer 4 Melaatse mannen gebruikt. De Melaatse mannen, deze mannen waren in Unutal Ubotakentaki Guasimang, Kokobe, Masa Asikidati, huidziekte, ongeneeslijk. Dat rasrif no bij mij de man. Deze mannen waren niet in de stad, maar ze waren buiten de stad. Waarom mochten ze niet in de stad? Omdat ze simpelweg in die periode was het zo dat wanneer je melaats was, mocht je niet mixen met de gezonde mensen. Ze hadden een aparte plek voor je, waar je eigenlijk moest blijven. Want deze ziekte veroorzaakte ook besmetting. Vandaar dat er een scheiding was tussen de gezonde mensen en de melaatsen. Maar we zien hier dat cadeau, wauw, ik kan u zeggen, niks kan God beperken om u te helpen. Niks kan God beperken om u te helpen. En juist heeft de Heere God deze 4 Melaatse mannen gebruikt. Wauw. Hij heeft niet iemand binnen de stad gebruikt. Hij heeft niet de koning gebruikt. Maar hij heeft die 4 Melaatse mannen die verworpen waren, die afgewezen waren door de maatschappij, heeft de Heere God gebruikt. Halleluja. En we zien dat op een dag zeiden deze mannen aan elkaar. Hé, Heere Jaso. En voor tang Jaso. Want de man zat tak hongersnood bij deze foto. Zij hadden ook niks om te eten. De man bericht dat ik voor tanja zo dede. Ik voor gooi na foto wat dede want de man wanu dape. Jere no eenmaal wat dede. Dat we gaan naar Allegre sabe omsingel als stad Samaria. Want if we go dape, de chiru no wat toch eenmaal wat dede. Dat probleem no de. En toen waren deze 4 mannen op weg naar het leger, de vijanden van Samaria. Weet u, de Heer kan alles gebruiken. Elk middel kan hij gebruiken. Want Chinsangaro kan gebruiken voor bless you. Amen. En precies zo, God plan bij de sokba. God bezet een plan sokba, dat kan gebruiken voor Melaatse mannen. En de 4 Melaatse mannen, die mag naar Allegre kampu. En tot hun verbazing, wat zagen ze? Er was geen mens te bekennen. Ze zagen niets anders dan spullen. Ze zagen de paarden, ze zagen kostbaarheden, ze zagen eten, drinken, kleding. Noem maar op, de machine daarbij. En het was dit een klein kamp. Het was een heel groot kamp. En terwijl de man door daarbij, de man zelfs kreeg dat op de man. En natuurlijk, a golbe op de man. A golbe op. Want de man bij, om het de man nou ja. Beriket tak de man shian dape, kade de man shiroti dape, de man shibara, de man shidisi, de man shidati. En geliefde, te vertalen naar heden, dan mikatak je terwijl de man shiroti dape, toch? De man shibami dape, de man shipong pastei. Natuurlijk, zo men die de man nou ja. En lobby wang, de man shitaki akampu lady, no was man no dape. En alasan bede dape persis lekwa bede, de man krap desan.
De man grab yang dringi, de man begin yang dringi dape. De man begin take ala den go to voor de sma en de man kibring wan presi. En terwijl de man bedoel wan today ba, op een gegeven moment de man kom bij hun zinnen, de man kiest deze refita. Hey, asasa we do ja, no boom. Uno kan yang dringi ja so, ta volk voor Samaria e pina dape. Terwijl we eigenlijk behoren aan volk dat toe. Dit was uit Gods wegen dat die gedachten in deze mannen waren opgekomen. En deze mannen gingen toen op weg naar de koning, naar die stad Samaria. En we lezen dat die man rapporteerde man dat hey, hoe kon je zo, want a heel lekker kampu legi, ala de man goe, ala de fe antigue, hoe kon je zo, want walosan de fenia, jan drie ala sante. En toen de wachters, de poortwachters van Samaria rapporteerden naar de koning, naar een leider voor de stad. Dan wist je dat de koning, ondanks dat hij een goed nieuws had, en op een briefje, op een twijfel, dan wist je dat en dan net die euro, maar denk je dat dit nou een plan van vijandig. Ze willen ons uitlokken om naar buiten te gaan, omdat ze weten dat wij honger lijden hier. En wanneer we naar buiten zouden gaan, dan de man ook grap uno. En dan zouden we slaven van ze gaan worden. Maar gelukkig, het plan voor God nee stop dat pet. Dan weet je dat God gebruikt ons maar. Voor de koning, Arkija. En daar werd de koning overtuigd. We hebben toch hier 4 paarden. Laten we toch 4 mannen sturen. Fugoluku heeft nou werkelijk als aan de zo. En de man gaat triest, de man gaat observeren pressie. En werkelijk, het was ook zo. En toen ze terugkwamen om dat te rapporteren, dan wist je dat je een koning op had doorgelijk. Dat want dat je een door of een foto bij oppo, een poort bij oppo, een volk bij kan longo, voor grap alle de sansa bij afgenomen. En de Bijbel zegt ze hadden genoeg. En uiteindelijk, een prijs kon drop, een koers kon zakken, een economie begint draaien. Zij een economie begint draaien, een economie voor God de koninkrijk, bij kon aanraken naar ding. Amen. God zij voorzien. En alla you know to. Wist je pina, wist je na bredefian, wist je na alisi, wist je na money, maar een koninkrijk voor God. Amen. Te je bribi een, te je verwachting een, dan God zal kon je tegemoet. Want zijn handen zijn niet te kort om te redden. Nou, hier een verhaal die zie. En met begint dat een verhaal die zie, een pistorie die zie, power je idee. Echt waar. Ik wil voor u bidden. Geliefde broeders en zusters, geachte kijkers en luisteraars. Nou, is het dat je dat kan doen. Dat God change her situatie. Weet u, laat me dit van tevoren zeggen. Een crisis heeft zijn voor- en nadelen. Toch? Een crisis kan je helemaal dom maken. Het kan je frustreren. Het kan je gek maken. Het kan je daar beneden houden. Maar een crisis kan ook maken dat jij stapt uit geloof, amen, om een verandering te creëren. Een crisis kan ook ervoor zorgen dat er verandering kan komen, maar jij moet opstaan. Jij moet je plaats gaan innemen om uit die crisis te komen. Amen. Bedenk van alles wat je kan doen om uit die crisis te komen. Want als je tang dat hebt, je tang precies dat hebt, dan leg je ouro. Maar als je oppo, amen. Leg van de voorman bij oppo, de voormelaatse. En dat doet je heel omgekeerd in de stad Samaria. Amen. Precies zo gaat het omgekeerd in jullie. En dit heeft de. Kan ik te vertalen ik in attentie. Dan moet je vertalen de formulatie kan de kan je gebruik van sma. Kan de van gezond sma. Kan de van familie. Kan de wisang lobby wan. Fu dat kindje ko in jullie. Het is het belangrijk dat je open staat. Het is het belangrijk dat je ontvangt het woord van God wanneer hij tot u komt. Amen. Die gaat God loop unu. En dan want make pina. En dan want make leider onder. Amen. Je want begi aan you. Amen. En weet u, amorop bigi sani no to sankang de enwaligisma. Dat te you silly egolasi. Dat na amorop bigi crisis.
A hongersnood nou een crisis ba, bij de hebik ba. Financiële crisis, economische crisis, dat hebik ba. Maar asili, sa belangrijk gigado. If dat go lassie daar, heb je voor eeuwig je behoudenis kwijt. Ik wil voor u bidden. Jezus Christus staat boven elke crisis. En deze Jezus wil u vandaag nieuw leven schenken. Hij wil in uw leven komen wonen door zijn goddelijke liefde en vrede. Hij wil vrede in uw hart schenken. Amen. Nu gaan we beginnen aan uw zondagsgebed. Je mag me nazeggen. Laten we bidden. Zeg me dan, zeg, Hemelse Vader, ik kom voor uw genadetroon. Heer, wees mij zondaar genadig. Ik heb geluisterd naar uw woord. En ik kan mij terugvinden in de boodschap. Dat ook in mijn leven een crisis is. Ik ben niet gelukkig, Heer. Ik ben niet blij. Ik ben niet zeker of ik naar de hemel ga als ik kom te sterven. Maar wees mij genadig. En vergeef mij van al mijn zonden. Kom in mijn hart. En vul mijn leven met uw goddelijk leven. In Jezus' naam. Amen. Ik wil een apart gebed voor u bidden. Amen. Vader, ik bid voor al deze mensen die op dit moment naar mij kijken. En ik dank u wel dat de Heilige Geest mensen overtuigt van zonde, oordeel en gerechtigheid. Ik dank u wel, Heer, dat de mensen die zich terug konden vinden in deze boodschap, Heer, dat er hoop in hun is opgewekt, Heer. En dat deze mensen, Heer, gaan beseffen, Heer, dat u de enige bent die boven elke crisis staat. En dat u, Heer, mij God alleen kan helpen. Maar ik bid voor hun geloofsleven. Ik bid dat ze op u gaan vertrouwen. Ik bid dat ze hun leven aan u gaan geven, Heer God. Ik bid, Vader, dat ze u als het enige alternatief zullen zien, Heer. In de naam van Jezus. Heer, zegen de mensen die door een crisis gaan op dit moment. Heer, door een ziekte, Heer, mijn God, Heer. Door hongersnood gaan, Heer. Heer, die hun baan kwijt hebben, mijn God. En niet weten, Heer, mijn God, hoe verder. Die geen eten op tafel kunnen zetten voor hun kinderen. Maar ze met biggie giden dat je meer ding. Met biggie dat je bless de potiwang. Met biggie dat je dress de sikiwang. Met biggie giden wansa de na quarantaine. Dat je wang garo herstel den baka. Je wang genees den baka. Garo we biggie ala de datra. Garo die de balas na aroko dis garo. Dat je wang giden genade en na krachti. En je wang bescherming in de naam van Jezus. Garo bless haar volk voor Suriname. In de naam van Jezus Christus. Amen. Amen. Prijs de Masra. Je want tijd dat Jezus loopt je. En we lopen je ook toe. Amen. En ik hoop dat de boodschap is bij kan tegen je. En ik daag je uit. Voor Gomorro heen aan Gado. Amen. God bless you. Te want ralees baka. Amen. Dank u wel voor het willen kijken naar dit programma. Wij hopen dat dit u tot zegen mag zijn en dat u anderen ook hiermee kan zegenen. Laat zo uw licht schijnen, want Jezus komt spoedig. Tot ziens en God zegen.